Yo, gozes. Ik heb vandaag een korte wager match gameplay. Het is One in the Chamber, Blanche. Weekend Gambler, geen high roller. Maar ja, dat is een wat korte gameplay. Gewoon omdat we al een tijdje geen Black Ops meer hadden gepost. En het is een flawless. Met wel redelijk wat kills. Ik vind One in the Chamber echt een vette game mode. Alleen, je wordt nogal vaak genijfd en. Ja, dat vind ik toch wel jammer dat het ook wel heel veel afhangt van knife, want ja, ik ben er niet echt heel goed in. Slechte reactietijd heb ik. Maar ik vind het een betere game mode dan Sticks and Stones. Die vind ik echt irritant. Want dan word je zit gebankrupt door die tomahawks. En ja, ik vind deze samen met Gun Game wel het leukste. Maar Sharpshooter is eigenlijk de beste game mode als je. Kijk naar ja, hoe gebalanceerd het is. Want er zitten wel gun games heel irritant. Ik blijf altijd steken op de law. Een godsirritant wapen vind. Dus, maar ik vind dit wel dus wel een vette game mode. Ik had verwacht dat het heel veel campers zou zijn. Dat verwachten meer mensen volgens mij. Maar dat valt eigenlijk wel mee. Want het gaat ook niet om wie het langste overleeft. Het gaat om wie de meeste kills krijgt. Dus je moet er wel een beetje agressief spelen en dat doe ik ook wel aardig. Hier heb ik en dan draai ik om nog eentje, headshot. En ja, dat is toch wel lekker. Dus ja, je kan niet echt. Het is niet zo dat je heel erg moet gaan campen om het goed te doen in deze game mode. Dus ja, het is een, ik weet eigenlijk niet waar ik over moet praten. Het is een beetje een korte commentary. Ja, ik kan wel praten over. Nou, er is aardig wat sneeuw gevallen in Nederland. Lekker sneeuwballen maken. En er is ook een mooi ijs op de natuurijsbaan. Ik ben vanmiddag even geweest. En dat ging wel aardig, moet ik zeggen. Ik ben redelijk goed in schaatsen. Dus, nou, dat is prima. Maar, de game zit er alweer op, jongens. Dus, ik zie jullie later, hè. En de uitscore is natuurlijk 6-0, wat ik even vergeten te zeggen. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. En nogmaals later, yo, hè.